Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Rotterdammers mochten de afgelopen verkiezingen niet alleen stemmen voor de gemeenteraad, maar ook voor de wijkraad. De mensen die in die 39 wijkraden komen, die worden vandaag geïnstalleerd. Ze leggen een eed of belofte af voor burgemeester Abu Taleb. Rijnvos. Ja, ik moet zeggen dat ik het wel als spannend heb ervaren. Had ik niet verwacht. Je komt ineens binnen, dan sta je natuurlijk voor de burgemeester. Dus dat was wel spannend. Het is wel de eerste keer dat we het in het stadhuis mogen doen. Is dat nog extra bijzonder? Nou ja, ik vond het wel heel bijzonder. En ik was best wel zenuwachtig van. Dus ik vind het echt een bijzonder moment. Ja, voor mij wordt dit echt de laatste keer. Ja. En wat vind je daarvan dan? Nou ja, ik vond er eigenlijk nog niks van, maar nu je het zo zegt is dat best wel een dingetje. Ja. We gaan elkaar eerst leren kennen en dan gaan we denk ik volop aan de slag. Ja, nu op naar 4 jaar keihard werken. En hopelijk kunnen we van betekenis zijn voor onze wijk. Ja, we hebben net de installatie gehad. Vanavond hebben we een vergadering. Maar goed, ja, ik zit niet voor niks bij de VVD. Dus we hebben eerst nog een borrel op de fractiekamer om het nog een keer te vieren. En dan 's avonds gaan we echt aan de slag voor de burger. Dat kan dan nog? Ja, natuurlijk. 1 glaasje, dan kijken we weer door de vingers. Dat komt goed.